Hallo. Sympathieke floppertjes. Het was vandaag weer een bewogen dag in de Melkerberg. Er kwam een nieuwe kabouter in ons kabouterdorp. En toen gebeurde er iets heel raars. Het begon allemaal deze ochtend toen ik rustig en alleen bezig was met de intieme hygiëne van de Melkerberg. Flikkerde flik! Hallo kabouters, hallo everybody! Hallo, kabouter Flik. Hoe gaat het? Hoe gaat het? Het gaat moeilijk, hè? Na gisteravond ben ik blij dat ik nog kan gaan. Flopperde, flopperde, flop. Kabouter Flop, ik heb zin in iets lekkers. En aan wat had jij zo bijvoorbeeld gedacht, kabouter Flik? Aan u. Flikkerde flik. Hoort wie klopt, dag kinderen? Het is een vreemdeling, zeker. Die verdwaald is, zeker. Kloppende. Ah, dag kabouter Klop. Ja, ik moest kloppen, want de dingen. De bel doet het niet. Kabouter Klop, wij hebben toch helemaal geen bel? Ah ja, dat is juist, ja. Ik was al vergeten, hè. Wilt je misschien een glaasje kaboutermelk? Klop. Klop, waar moet ik lopen? Rustig, Klopke, rustig. Ja, maar rustig. Als ze zeggen dat ik moet lopen, dan klop ik, hè. Dat is tenslotte de dingen, hè. Ben je een bokskabouter, hè. Zo, alsjeblieft. Dank u. God voor de god. Wat een miserabele vliegenswam van een kabouterkeet is met dat hier. Flopperde flop. Hallo, ik ben kabouter Flik, aangenaam. En dat is kabouter Klop. Ja, dat is waar. Want ik heet zo, hè. Wie is de neutbouter van dat beschimmelde naar oude wijfigurende bankcafé? Flopperde flop. Dat ben ik, kabouter Flop. Wat kan ik voor u doen? Hier ben ik in een Johnny Walker Red Label on the rocks voor mijn dorst. Hij heeft mij een nassenbak voor mijn sigaret. Ja, verexcuseer, meneer, maar de Melkerberg richt zich tot de kleine, doch eenvoudige man. Het is bij wet verboden het serveren van alcoholische dranken of het nuttigen van enig ander rokerij, het zij sigaretten, sigaren of pijpen. Sorry. God voor de god, dat is toch god geklaagd? Je zit al even bekrompen aan 80ste van kabouter Ilianne Liekendaal, hè. Flikkerde flik. Ik kan u misschien wel een heerlijk glaasje flopmelk aanbieden. Flopmelk? Je moet je flopmelk steken waar de zon nooit schijnt. Hallo? Ja, ik denk dat ik daar toch wel eventjes zal van afzien. Ik kom speciaal van mijn luxe paddenstoel uit Knok om u te zeggen dat ik dit bouwvallige kabouterrol heb geërfd van mijn reeds tot as gecremeerde grootvader. Oh, zet ik er daar zeker van? Geen rosse strandje net, kun je nu een keer niet 2 minuten je stomme smoel houden? Ik heb de eigendomspapier niet bij mij, ze zitten in mijn binnenzak. Je mag zeggen wat je wilt, ik luister toch niet meer. Nee. Ik ga er een melknightclub van maken. Met blote Filipijnse kabouterwijven, gokautomaten en ordinaire schuimwijn. Maar dat kunt u ons niet aandoen, vind ik persoonlijk. Ik ben vanaf nu hier de baas. Je kunt er de papieren op naslaan. Slaan, wie moet ik een deel verkopen? Ik hoor niks. En zoals meestal, sympathieke floppertjes. Het ergste wat kon gebeuren, gebeurde ook. Onze Melkerberg werd een illegale nightclub die het daglicht schuwde. Wij konden dit natuurlijk niet laten gebeuren. Dus staken wij onze kaboutermutsen samen en smeden we een listig plan.
We moeten ervoor zorgen, hè, dat de illegale praktijken van die stoute kabouter, hè, dat die aan het licht komen, nee. Ja, maar hoe gaan wij dat doen? Ja, zullen we dat kunnen doen? Wij weten wel wat we zo kunnen doen. Allee, ik zou hem gehad aan dingen, ik zou hem een toekomst aan maar kunnen geven. Ik weet het. We moeten ervoor zorgen dat de kabouterpolitie hier naar de Melknightclub komt. Ja, maar hoe gaat jij de kabouterpolitie tot hier krijgen? Oh, dat is niet moeilijk, hè. Dat is een telefoon negen, hè. Kabouters hebben toch geen telefoon? Ah ja, dat is waar. Ik was al vergeten. Nee, ik weet het. Iets veel simpelers. We gaan dus enorm veel nachtlawaai maken, zodanig dat de buren de politie naar hier laten komen. Dat is een schitterend idee. Weet je wat? Ik zal misschien in tussentijdse afwachting ondertussen al de deur openzetten. Ja, en wij zetten de boksen buiten. Boksen? Moet maar dat maar een boksen? Geluidsboksen. Oh, bof, de klopen, dat is buiten, ja. Zo gezegd, zo gedaan. Alle kabouters begonnen heel hard te werken aan dit plan. Pitter de Pit. Wie is hier de wettelijke eigenaar van deze kabouter Melk-Erberg? Meneer de kabouter, wegens een klacht door de buren ingediend voor nachtelijk lawaai, zal ik mijn kabouterarm der wet moeten laten gelden. God voor de God. Wat een stukje omhoog gevallen veldwachter schuiven ze hier nu onder de deur. Meneer de kabouter, dat is smaad. Smaad aan de politie. En bovendien is het bij kabouterwet verboden te roken en alcoholische dranken te serveren in de Melk-Erberg. God voor de God, wie denkt gij wel dat gij zijt om ogenvallen stukje Columbo van mijn kloten? Meneer de kabouter, nu gaat u te ver. Ik zal u dezelfde moeten arresteren. Kom hier. God voor de God, wat een kabouterapeland is met dat hier. Yes. Joehoe. Ambiance. En zo, sympathieke floppertjes, liep alles toch nog goed af. Zowaar ik kabouter Flop heet, durf ik van een kleinschalig succesje spreken. Dag, floppertjes.